is your podcast for a rich life. Hey lieve ondernemers, super fijn dat jullie weer luisteren naar mijn nieuwe podcast. En dit is al episode 109. Nou lieve luisteraars, het is alweer een tijdje geleden dat ik een podcast heb opgenomen. En dat was ook wel een beetje bewust, want in juli ging ik 3 weken op vakantie. En ik besefte best wel dat ik een druk eerste half jaar achter de rug had. Overigens een mooi druk eerste half jaar. Met veel nieuwe inschrijvingen voor mijn coachingstraject voor een rijk leven. Maar ik had ook best wel wat masterclasses gegeven. En mooie nieuwe online trainingen ontwikkeld. Maar ik merkte gaandeweg dat ik wat minder inspiratie kreeg. En ik voelde me gewoon even niet meer zo juicy. En ik dacht, voordat de creatieve seksuele energie helemaal gaat opdrogen, wil ik gewoon even afstand nemen. Gewoon even rust nemen. Even voor het lege witte midden gaan. En ja, ik wilde dat ook vol overgave doen. En dan zou ik eigenlijk wel zien wat er zou ontstaan. Of niet. Hè, want als we denken aan wat er mag ontstaan, dan denken we vaak aan wat zich mag gaan materialiseren, hè, vorm krijgen. Maar het kan ook zo zijn dat als je voor het witte lege midden gaat, dat er even niets gebeurt. En dat mag ook zijn. Hè? En dit gaat dus over overgave en vertrouwen hebben dat alles op het juiste moment gebeurt. En zo stond ik mezelf toe om in juli even niets te moeten. En ik wilde me ook even richten op andere dingen. En ik had ook best wel behoefte om mezelf geestelijk te voeden. En zo, zo stond ik mezelf toe om 2,5 maand geen content te maken. Tenminste niet op reguliere basis. Alleen als ik echt iets wilde delen. En tijdens deze 2,5 maand heb ik project Binnenkeren bedacht. En de bedoeling was echt om naar binnen te keren en mijn aandacht zo min mogelijk op dingen te vestigen waarbij ik van aanging. Hè? Dus echt de externe prikkels. Dus alle boeken aan de kant gelegd en ik ben echt een lezer. Ik heb ook geen podcast beluisterd, geen video's bekeken of blogs gelezen. Noem het maar op. En in project Binnenkeren wilde ik echt ook naar binnen keren. Hè? Voelen wat zich daar afspeelde. En ik wilde ook ruimte maken voor datgene wat zich mocht aandienen. En ook, en dat vond ik ook heel erg belangrijk, wilde ik ook geen haast voelen. Hè? Voor zover dat mogelijk is bij mij. Want ik ben niet iemand van haast. Maar ik ben wel iemand dat als ik geïnspireerd ben door iets, dat ik snel stappen wil maken. Ik wil dan echt in beweging komen. En dan wil ik heel graag dingen vorm gaan geven. Nou, ik wilde dit echt ook helemaal loslaten. In volle vertrouwen. In wat zich aan mocht dienen. En wat ook gezien mocht worden. Of gevoeld of ervaren. En ook al zou ik helemaal niets zien of ervaren. Dan wist ik ook dat dat op dat moment de bedoeling was. En dan zou de boodschap eigenlijk voor mij zijn, ervaar leegte. En om mijn geest te voeden had ik voor mijn project Binnenkeren een lijstje gemaakt wat ik heel graag wilde doen om mijn aandacht echt naar binnen te keren. En mijn lijstje was, en ik heb nog niet alles gedaan trouwens, want sommige dingen lopen nog. Nou, ik wilde sowieso 3 keer op een dag mediteren en ook 3 keer op een dag mijn merkbaar ritueel doen, zodat ik me meer verbonden zou voelen met de bron. En ik zou gaan journalen, kapsessies ondergaan. En ik zou ook weer een merkbaar initiatie ondergaan. Nou, ik zou ook op vakantie gaan. En ik zou ook een ijsceremonie doen. Even wat minder afspreken met mensen. En ik zou een microdoseringkuur gaan doen. Een ankceremonie, een moederlijnceremonie en een skulceremonie. En de laatste 3 dingen mogen nog plaatsvinden. Best wel een lijstje, maar alles is wel verspreid over 6 maanden. En niet in niet alles zou plaatsvinden in deze 2,5 maand.
En een groot onderdeel van mijn binnenkeren project was ook de microdoseringkuur. En ik had hier wel eens wat over gelezen en gehoord en het wekte mijn nieuwsgierigheid. En ik vond dit ook wel heel erg goed passen in mijn project, omdat ik ook wel mijn bewustzijn wilde verruimen. Maar ik wilde ook kijken of ik toegang zou krijgen tot diepe onbewuste lagen. Ja, diepere onbewuste lagen. En ik was gewoon nieuwsgierig of deze bestonden en of ik op deze diepere onbewuste lagen naar binnen zou kunnen keren. En ik wilde ook kijken of ik nog meer een open hart zou kunnen krijgen. En dat laatste, ik leef al met een open hart, maar ik was toch wel nieuwsgierig of het eigenlijk nog meer kon en of dat ook mogelijk was. Maar misschien was het allerbelangrijkste wel, waarom ik dit ging doen, verdieping. Ja, verdieping was wel het woord. Ik wilde echt meer verdieping in mijzelf hebben. En ik voelde aan alles dat daar een hunkering op lag. En zo deed ik mijn eerste onderzoekje van, wat is microdosering precies? En wat houdt microdosering ook in? En wat doet het met je? En wanneer gebruik je het en wanneer niet? En wanneer kun je het wel en wanneer kun je het niet gebruiken? Of had ik dat nou gezegd? Ja, volgens mij had ik dat gezegd, hè? Maar ja, in ieder geval, ik ga jullie dadelijk daar helemaal in meenemen. Maar laat ik jullie eerst vertellen wat het met mij deed. Hè, sowieso las ik dat microdosering het beste werkt als je een kuur doet van zo'n 1,5 à 2 maanden met een doseerschema. Want microdosering geeft het beste resultaat wanneer je het over een lange periode gaat doen. Hè, de effecten en resultaten van een microdosering hangen ook heel sterk af van de persoon. De dosering, intentie, verwachtingen en mindset. En dat bleek ook wel, want mijn eerste microdoseringskuur deed ik met mijn vriendin Ipi Kinderman. En wij houden er echt van om te experimenteren, dingen te onderzoeken en te verdiepen, te ontdekken. En vooral ook wat in het teken staat van spiritualiteit en zingeving en bewustzijn. En ik vond het ook wel leuk om dit met Ipi te doen, omdat zij zelf een goede coach, therapeut en healer is. En zij ook van diepgangen houdt. En dit was eigenlijk ook een hele leuke uitdaging voor ons om dit samen te gebruiken. En ik zei al hè, dat de effecten van microdosering van persoon tot persoon verschilt. Want voordat ik de kuur met Ipi ging doen, wilde René ook wel ervaren wat het met haar deed. Dus ik had een dosering voor haar klaargelegd en klaargemaakt. En ik had mijn woman cave helemaal gezellig gemaakt. Hè. Kaarsjes aan, muziekje op, wierookje aan. En René en ik namen de microdosering gelijktijdig. En ik voelde ongeveer na zo'n 8 minuten de effecten. Nou, ik kan je vertellen, ik geloof dat René nog steeds aan het wachten is tot ze wat voelt. En we zijn nu misschien wel 3 maanden verder. En het grappige was dat ik echt helemaal in het hier en nu was en helemaal naar binnen was gekeerd. En ik was ook in meditatie. En ik werd er even uitgehaald omdat ik allerlei geluiden hoorde. En toen bleek dat René gewoon de ramen aan het lappen was van mijn woman cave. Hè, terwijl ze wel microdosering had ingenomen. Nou, na dit grappige avontuur begon ik met Ipi aan de kuur. En we hadden dit besteld bij de House of Oneness. En je kunt verschillende microdoseringskuren bestellen. Maar dat ga ik jullie straks allemaal vertellen. En de vorm die Ipi en ik gebruikten was pure chocolade. En het wordt ook wel microdosering chocobliss genoemd. Of chocobliss microdosering, dat klinkt denk ik wat beter. En dat is in een vorm van een bloemblaadje met een doorsnee van ongeveer
2,5 à 3 centimeter. En daar zitten bestanddelen in van ayahuasca. Maar het is zo'n kleine dosering dat je er niet van gaat trippen. En voor de mensen die niet weten wat ayahuasca is, het is een teacherplant van het Amazonegebied. En ayahuasca is een, zo noemen ze dat ook wel, een visionaire brouwsel dat bekend staat om zijn rol in de shamanistische en religieuze ceremonies, maar ook om zijn therapeutische potentie. En het wordt ook vaak gebruikt bij inheemse volkeren in het Amazonegebied. En het brengt ook een veranderende bewustzijn teweeg, die zo'n 4 à 8 uur duurt. En het versterkt ook je intuïtieve vermogens. Je kunt ook het licht of de donkerte ervaren. En ook ga je ervan trippen. En de inheemse volkeren zien het ook echt als een medicijn. En zo'n innerlijke reis in zo'n ceremonie, dat doe je met een sjamaan of een ervaren begeleider. Nou, nu had deze vorm van microdosering dus bestanddelen van ayahuasca. Maar nogmaals, het is zo'n minuscule dosering. Want ja, hè, in zo'n chocolaatje wat zo'n doorsnee heeft van 2,5 à 3 centimeter en zo plat is als een dubbeltje, ja, daar kun je niet heel veel bestanddelen van ayahuasca, hè, erin proppen. Dus je gaat er ook echt niet van trippen. En bij zo'n ceremonie, hè, zo'n sessie met ayahuasca, ja, dan drink je ongeveer een halve glas van dat brouwseltje. Anyway, Ipi en ik hadden afgesproken om dus te beginnen. En ik deed het overdag. En Ipi deed het meestal voordat ze ging slapen. En we deden het vaak op dezelfde dag. En we hadden afgesproken dat we op zouden schrijven wat we tegenkwamen. Qua inzichten, emoties, verwarring of healing. En we zouden gewoon opschrijven van wat zich aandiende. Maar ook bij ons verschilde het enorm hoe we ons voelden. Sowieso ben ik heel gevoelig en ik merkte dat ik aan één bloemblaadje echt genoeg had. Hè? Zo'n chocobliss. Terwijl Ipi vaak bij één bloemblaadje vaak niets merkte en dan nam ze nog een bloemblaadje in. Trouwens, Ipi en ik gaan nog onze aantekeningen erbij halen. En dan gaan we heel open en kwetsbaar dit delen met jullie. En we gaan hier ook over in gesprek. En dan gaan we hier een podcast over maken. En ik heb van Ipi begrepen dat ze het best wel spannend vindt, omdat ze een Fries accent heeft. Maar ik heb tegen haar gezegd dat we dat allemaal heel erg leuk zouden vinden om naar een mooi Fries accent te luisteren. Oké, wat merkte ik er zelf van als ik zo'n chocobliss innam? Ja, ik kreeg altijd meer energie en ik kon ook heel helder denken. En nu heb ik vanuit mezelf al uit dat ik heel goed verbanden kan leggen. Maar deze werden echt haarscherp. En nu heeft iedereen zijn gaves. En bij mij is dat aura's en energie lezen. En ik heb altijd zo'n stem, zo'n innerlijke stem die mij informatie doorgeeft. Nou, ik kan je vertellen, deze stem werd echt heel erg luid en duidelijk. En het leek wel of ik toegang had tot een box of een bron van informatie. Wat zo bij mij binnenstroomde. En aan de ene kant, en dat was eigenlijk alle dagen wel zo, zat ik heel erg in mijn lijf. En mijn kundalini, ja, die stroomde echt als een malle. Telkens weer, als ik zo'n chocobliss innam, dan werd mijn ruggenwervel en mijn eerste chakra heel erg warm. En ik voelde dat maar op en neer stromen. Ik voelde ook dat mijn aandacht ook heel erg naar binnen was gericht. En dat vond ik ook heel erg fijn. En ik was echt alleen maar met mezelf bezig. Ik was ook heel erg in het hier en nu. En ik was niet bezig met het verleden of toekomst. Nee, echt in het hier en nu. En soms merkte ik
of er een soort van hand op mijn hoofd werd gedrukt. Zodat de gedachtes... Nee, laat ik het zo zeggen. Ja, mijn gedachtes bleven echt binnenin mij. En ik bracht mijn gedachtes niet buiten mij. Ik werd dus niet afgeleid door externe prikkels. En wat ik ook zo bijzonder vond, ik vond dat echt opvallend. De tijd leek ook heel erg snel te gaan. En ik was ook echt in mijn gevoel. En totaal niet in mijn hoofd. En ik voelde ook dat ik zachter was en opener. En ik merkte ook dat de verbinding met Ipi in deze tijd ook heel erg verdiepen werd. En we bespraken ook alles wat naar boven kwam. En voor mij was dat ook heel erg liefdevol en met aandacht voor mijn gevoel. En ook op diepere lagen, waartoe ik toegang kreeg. En ik kreeg ook veel helderheid op vraagstukken waarmee ik zat en waar ik duidelijkheid op wilde. Echt het meeste wat mij bijbleef was dat de buitenwereld echt geen impact op me had. Ik was gewoon helemaal één met mezelf. En het was ook meestal heel erg vredig. Eén keer heb ik ervaren... ik ervaarde een soort van angst die ik ook herkende van vroeger met mijn straatvrees en fobie. Ik had zoiets van, ik ga er helemaal in, vol overgave. En dat is dan altijd zo bijzonder, hè? Dan gebeurt er ook niets. En ook dat besprak ik met Ipi. Ja, ik vond het voelen, verzachten en open zijn, hè, met mijn hart. En toch heel bewust en scherp kunnen waarnemen. Ja, ik vond het ook, ik vond het echt heel erg fijn. En ook alle mooie inzichten en antwoorden die ik kreeg. En wat ik niet verwacht had, was dat je totaal niet suf bent. He, je kunt gewoon autorijden, werken. Je bent echt heel erg scherp en helder in je hoofd. Maar het gaf mij ook toegang tot diepere onbewuste lagen waar ik echt toe naar binnen kon keren. Maar wat ik zeg, microdosering werkt bij iedereen anders. En wat ik bijvoorbeeld bij Ipi merkte, maar daar gaat zij zelf meer over vertellen, dat haar lichaam eerst bepaalde reacties gaf en dan kwamen bepaalde inzichten. En ik vond haar ook meer open. En ik vond haar ook meer toegankelijker. Toegankelijker om dingen uit te spreken over haar gevoelens en emoties. Naar mij, maar ook naar andere situaties toe of naar haarzelf. En ook het besef hebben wat ze nodig had op dat moment in relatie tot haarzelf. En sommige dingen die nog onbewust waren, kwamen naar boven. Maar goed, hè, wat ik al zei, dit gaat ze allemaal echt zelf vertellen. Maar ik herkende vanuit mezelf ook heel duidelijk dat ik ook makkelijk over mijn gevoelens en emoties kon praten. Zonder dat het ego zich opdrong. En dit alles zorgde ervoor dat ik me meer ging verdiepen in microdosering. Want het had zo'n subtiel, maar verdiepend effect op diepere lagen, hè, waar je normaal gesproken niet zo snel toegang tot hebt, dat ik het toch wel heel erg interessant begon te vinden. En terwijl ik dat deed, hè, dat onderzoeken, gingen mijn gedachten ook wel terug naar mijn studie transformatiepsychologie en naar een van mijn studiegenootjes. En zij was psycholoog en zij deed ook nog een studie in Amerika. En dat ging over therapeutische sessies met psychedelica. En dat gaat over een natuurlijke drugs, geen synthetische drugs, waardoor je je alledaagse bewustzijn verandert. Hè. De een noemt het hallucineren en de ander noemt het verruiming van je bewustzijn. En je kunt dan dingen horen en zien wat voor een ander niet te zien is.
En hiermee heb je ook toegang tot diepere lagen van je opslagbewustzijn. En zij vertelde mij dat in Amerika steeds meer therapeuten en goed opgeleide coaches hier gebruik van maakten. Omdat je onverwerkte emoties, situaties en trauma's op een snellere manier kunt helen. Nou, en ik weet nog wel, toen ze me dat vertelde, enerzijds vond ik het spannend en heel erg mooi. Maar in alle eerlijkheid, toen op dat moment, ik moest er gewoon niet aan denken. Hè, dat je een therapeutische sessie hebt en dat je dan psychedelica krijgt. En dat had toen veel meer met mij te maken. En dat had te maken met controleverlies. En ik dacht ook, ja, dan ga je mega trippen. Nou, ze vertelde mij ook later dat dat helemaal niet zo werkt. Want ze krijgen niet echt een hele grote dosis psychedelica. Dat wordt gewoon afgepast. Hè, dat je wel dingen gaat zien, maar dat je wel heel erg erbij bent. Maar even over dat controleverlies van mij. Dat had natuurlijk alles te maken met overgave. Maar weet je, dat de wereld verandert. En dat we toegang willen hebben, hè, tot onze onderbewuste. Of onverwerkte, verdrongen situaties en emoties, of dat we op zoek zijn naar antwoorden, dat mogen duidelijk zijn. Hè? En ook dat we beseffen dat het zoveel verder gaat dan het cognitieve. Maar het mag ook nu wel heel erg duidelijk zijn, want het is ook niet voor niets, hè, dat veel mensen ayahuasca, truffels of paddenstoelenceremonies ondergaan. Maar daar is het trippeffect groot. En bij microdosering ga je niet trippen. En het is ook heel erg subtiel. Hè? Je merkt er eigenlijk bijna niets van. En microdosering, hè, is ook een minimale dosering van een plantmedicijn. Wat groot effect kan hebben op het vinden van antwoorden. Hè? En je te laten zakken van je hoofd naar hart. Maar ook het waarom te vinden onder een overtuiging, angst of schaarse mindset. Want daar zit natuurlijk vaak onverwerkt verleden van jouw leven. Of vanuit de vrouwenlijn of mannenlijn of vorig leven. En dat onverwerkt verleden wilt gezien worden. Hè? Het wilt verwerkt en uitgewerkt worden. Want anders herhalen we de patronen. En dat kan patronen zijn op liefde, geld, geluk, succes, gezondheid en vrijheid. En als we het onverwerkte verleden niet uitwerken, herhaalt de situatie zich keer op keer. Totdat het aangekeken wordt en geheeld. En dan lost de gestolde rouw met onverwerkte verhalen en verdriet op in ons lichaam, geest en ziel. En zolang we dat niet doen, hè, lieve ondernemers, wordt het cellulair overgedragen aan de volgende generatie. Nou, omdat ik zelf een aantal microdosering kuren heb ondergaan, hè, van de bestanddelen van ayahuasca of truffel of kapi, kreeg ik ook de gedachte om dit ook te gaan gebruiken tijdens mijn coaching. En ook omdat het een natuurlijk product is, wat niet verslavend is. En het heeft gewoon zoveel effect. En in eerste instantie dacht ik het eigenlijk alleen aan te bieden aan de coaches die meer in hun hoofd zaten. En zij hadden gewoon ook een wens om meer in hun lijf te willen zakken, hè, zodat ze meer konden gaan voelen. En toen ik zag wat voor effect het had op deze coaches. En we kregen ook zo'n toegang. En vooral ook zo snel toegang tot diepe onbewuste lagen. En er werd zoveel zichtbaar. Hè, waarom een succesvol rijk leven werd uitgesteld. Of waarom er onverklaarbare angsten waren. Of waarom er schaarste was. Of waarom bijvoorbeeld een moeder zich emotioneel terug had getrokken. Hè? Onbewust en bewuste trauma's werden duidelijk. En die kwamen ook aan de oppervlakte.
En zo, ja, ze kwamen zo eigenlijk ook heel makkelijk bij hun gevoel en emoties. Hè, het masker viel ook snel af. En iemand zonder masker, ja, die leeft in liefde, innerlijke vrede en harmonie. En het was zo prachtig om te zien dat ik gewoon heb besloten om dit aan iedere coachie aan te bieden. Als ze dat tenminste willen, hè. Want dan mogen ze zelf beslissen. Het is geen must. En het is ook niet voor iedereen geschikt. Maar daar ga ik dadelijk wat meer over vertellen. Ja, ik ga dadelijk wat meer vertellen over wat microdosering nou is en hoe het werkt. En voor wie het geschikt is en voor wie niet. En bij sommigen raad ik ook een kuur aan te gaan. Hè? En dat doe ik dan ook onder begeleiding. En dan hebben we ook contacten hierover. Oké, wat is nou microdosering? Nou, ik zei het al, hè, maar ik wil nog een beetje samenvatten. Het is innemen van een zeer lage dosering psychedelica. En dat kan je gedurende een aantal weken doen. En je hebt diverse psychedelica's, zoals truffels, paddenstoelen, ayahuasca. En dit zijn natuurlijke producten. En ik zei net al, het is niet verslavend en het is ook niet synthetisch. En we noemen dit ook wel een plantmedicijn. En sommige mensen nemen microdosering als een natuurlijk medicijn tegen een depressie of hoofdpijn of menstruatiepijnen. En velen nemen microdosering ook in voor hun persoonlijke en spirituele groei. Wat het grote verschil trouwens is, hè, tussen synthetische medicijnen en een plantmedicijn, is dat synthetische medicijnen gevoelens en emoties en gedachtes onderdrukken. En plantmedicijn of microdosering, dat gaat eigenlijk naar je gevoel toe, hè, naar de emotie. Je gaat naar de kern toe van het voelen. En het maakt ook heel helder waar dingen over gaan, hè, en waarom je bepaalde emoties en gedachtes hebt. En waarom zou je eigenlijk microdosering gebruiken? Nou, het werkt op fysiek, emotioneel, mentaal en spiritueel niveau. En het geeft je ook diepere inzichten in jezelf. Maar het zorgt er ook voor dat je creativiteit meer stroomt. Hè? Je leeft veel meer vanuit je hart. En wat ik zelf ook heel erg heb ervaren, je krijgt echt een betere nachtrust en ook meer levensenergie. Maar ook meer verbinding met jezelf. En je wordt ook productiever. En wat ik ook wel vind, is dat je op een natuurlijke manier je controle kunt loslaten. Maar dat je gewoon super, super scherp blijft in je hoofd. Hè, microdosering geeft je ook dat aan inzichten en antwoorden en healing wat je op dat moment nodig hebt. En omdat je op een natuurlijke manier je controle loslaat, merk je dat bijna niet. Hè? Het gebeurt zo subtiel dat je het gewoon niet in de gaten hebt. Dat het gebeurt, hè? Dat je controle loslaat. En dan, ja, weet je, dan gebeuren er zulke mooie dingen. En ik zeg vaak van voorbij de controle, ja, daar gebeurt het. Hè? Dan hebben we toegang tot magie. En als ik met microdosering ga coachen, dan kijk ik ook welke microdosering het beste werkt en welke dosering ook goed voor je is. Wel wil ik even met klem zeggen dat het niet voor iedereen geschikt is. Hè? Mensen die gevoelig zijn voor psychoses of angststoornissen. En dan heb ik het niet over gewone angsten, zoals angst voor zichtbaarheid of spreken in het openbaar. Aan deze mensen wil ik echt zeggen, gebruik het niet, want dan gaat het enorm juist versterken. Microdosering kunnen ook je gedachtes en stemming verbeteren. En het kan ook worden ingezet trouwens tegen depressie, ADHD en burn-out of dwangstoornissen. Kortom, het kan echt een diepgaande
verandering eigenlijk aanbrengen in je leven. Maar ook, weet je, ook om het maximale effect te krijgen en de helende kracht van microdosering te ervaren, zou ik het wel onder begeleiding doen van een therapeut of een goed opgeleide coach. Want zij kan ook meedenken hè, met de dosering of je adviseren welke microdosering goed voor je is. En ook goed om te vermelden dat microdosering geen illegaal middel is. En als je wilt gaan microdoseren, kies je afhankelijk van je intentie en persoonlijke voorkeuren een psychedelicum uit. En nogmaals, weet je, psychedelicum klinkt zo groot, hè? Dan denken we aan de jaren 60 en 70, hè, aan LSD. Nee, nogmaals, het is een natuurlijk medicijn, hè, een plantmedicijn. En waar de dosering gewoon echt heel erg klein is. Het is micro en je gaat echt niet trippen. En het lijkt me trouwens een goed idee om een keer Alicia, ik weet haar achternaam niet, sorry, want deze staat niet op haar site, om haar een keer te interviewen over microdosering, maar ook over psychedelicum, maar dan in een grote dosering. Hè? Dan hebben we het over ayahuasca of truffel of paddenstoelen. Wat dat weer kan doen, wat dat voor effect heeft op sessies of voor je leven. En even om een zin van haar te quoten, dat vond ik wel echt heel erg mooi. Nogmaals, deze is niet van mij, deze quote, maar van Alicia. We leven in een psychedelica renaissance. Mensen hebben de helende kracht ervan ontdekt. Ik vond dit zo mooi. En volgens mij ga ik, als ik haar ga interviewen, dan wil ik ook echt met deze zin gaan beginnen. Ja, we komen aan het einde van mijn podcast. Maar wat ik nog even wil zeggen is, ik heb verschillende microdoseringen, kuren uitgeprobeerd. En nu ben ik met Kapi gestart. En ik heb wel tussen alle kuren een behoorlijke pauze ertussen gelaten. Ook om te kijken. Hè. Ik heb deze kuren ook, ben ik deze ondergaan, om ook echt te kijken welke geschikte zijn voor mijn coaches. Ja, want iedereen is verschillend. En wat ik al zei, alles heeft een... De kapi, de ayahuasca, de truffel of de paddenstoel, die heb ik overigens niet gebruikt, dat trekt mij niet, heeft een verschillende effect op verschillende mensen. Maar gisteravond kwam mijn goede vriendin Mariska en we zaten hier op de veranda in de achtertuin. En zij is echt een controlfreak. En zij zei ook, toen zij, want zij wilde heel graag de microdosering uitproberen, de truffel. En zij vertelde ook dat ze bijna niets merkte. Maar dat zij zich heel relaxed voelde en toch heel scherp in haar hoofd was. En ik merkte dat ook echt aan haar vraagstellingen. Want ze had echt hele mooie, diepgaande vragen. En we begonnen aan het einde van de middag. En zo keken we om een uur of 10 naar een gitzwarte hemel. En dat vind ik ook zo bijzonder. Hè? Dat de tijd hè, met microdosering gaat echt heel erg snel. Maar daar zaten we dus hè, onder de gitzwarte hemel met sterren. Met z'n tweetjes. En wat een heel mooi gesprek over liefhebben, keuzes, loslaten en rouw. Nou, ik kan je vertellen, ik moest echt wel wat traantjes wegpinken. Nou, in alle eerlijkheid, het was gewoon een tranendal. Maar ja, dat is wat ook microdosering doet. En het was gewoon een heel mooi gesprek over ons leven en waar wij nu staan en welke keuzes we te maken hebben. Maar dat ga ik jullie allemaal een keer vertellen. En misschien wel in de podcast met Ippie. Who knows? Heel lieve luisteraars. Ik wil jullie sowieso bedanken voor het luisteren naar mijn podcast. Nou, ik hoop jullie volgende keer weer te inspireren met weer een mooie podcast. En ik hoop dat ik jullie nu geïnspireerd heb. Mochten jullie vragen hebben over deze podcast. Hè, want deze staat op mijn website. Maar die is ook te beluisteren via iTunes of SoundCloud of Spotify.
Ja, als jullie vragen hebben, dan kunnen jullie mij een mailtje sturen. Ook naar debbie@pernosco.nl. Of jullie kunnen een reactie achterlaten op mijn blog waar deze podcast staat. Hey, voor nu, wat jullie ook aan het doen zijn. Het is hier schemerig, het is een beetje avond. Dan zou ik eigenlijk nu zeggen, slaap lekker voor straks. Maar als het midden op de dag is, geniet van je dag. En maak er een mooie dag van voor jezelf. En eventueel met je dierbaren. Hey, tot de volgende keer.